Met de biologische gewasbeschermingsmiddelen zorgen we dat het eigen immuunsysteem van de plant sterker wordt. De stappen die we ondernemen is eerst dompelen in een waterbak met bijvoorbeeld een knoflookextract en een kruidenextract. Daarna na het planten gebruiken we ook die middelen om te spuiten. Tevens zetten we natuurlijke vijanden in. En de tunnel die je hierboven ziet, die zorgt ook dat er niet direct water op komt. En dat is een hele belangrijke voor ons, dat we deze bescherming kunnen bieden aan de plant. Wij tillen hier aardbeien onder LED-verlichting. De LED-verlichting hebben wij voor gekozen om het seizoen eigenlijk te verlengen of te vervroegen. En we hebben ook voor LED-verlichting gekozen voor flinke energiebesparing. Rond de 70-80% ten opzichte van Sonté-verlichting. Hier zie je de natuurlijke vijand van de trips. Trips is een beestje die schade levert aan de bloemen van de abeien. Hier zitten de natuurlijke vijanden, en dat zijn beestjes inderdaad, die de trips opeten. In het zakje zitten er vele in en die lopen langzaam over de planten heen en die zoeken de vijand op. We zijn jonge ondernemers en we willen eigenlijk voorop lopen met zulke proeven om de markt voor te zijn ten opzichte van onze collega-telers. Mooie gevormde arbeid. Dat is belangrijk.